Asa, daddy, mama, udi, happy ma, di gadu, bi, pamusino. Mawa, mi musu u, abiwa, tata. Nasono, mahe, Yosefu, ato eti. Goedemorgen, onze meisjes. Hoe gaat het met jullie? Prima. Ik heb een verrassing voor jullie gebracht. Jullie krijgen van ons leuke boekjes om door te bladeren. Zijn jullie blij? Ja! Prima. Ik ben juffrouw Marengo Rodette. Ik ben te werk op Botopassi in het district Sipaliwini. De school is EBGS Botopassi. Ik heb namelijk een 6e klas. En ik vind het fijn hier te werken om een steentje bij te dragen om de kinderen van het binnenland ook onderwijs te laten genieten. Ik ben heel blij met het initiatief dat de heren hebben genomen om hier op school te zijn om vandaag godsdienstboeken uit te delen over de geboorte van de Heer Jezus in het Saramaccaans. De leerlingen zijn echt blij om dat boek voor zichzelf te hebben en ook wel in hun taal het boek te lezen. Wij willen bedanken de leerlingen van de 6e klas en de jeugd. De hele school willen wij bedanken dat wij de boeken hebben gehad van de uitgevers. Onze dank is zeer groot. Ja, we weten niet hoe jullie moeten bedanken, maar nog bedankt voor de boeken. En wij hopen om nog meer boeken van jullie te krijgen, nog vele na deze. Bedankt voor alles. Goedemorgen onze meisjes. Goedemorgen meneer. Hoe gaat het met jullie? Goed meneer. Prima. We hebben lekker gegeten daar net? Ja meneer. Mooi zo. En niemand heeft een broodje voor me achtergelaten. Ik heb honger. Goed. We zijn van de Surinaams Bijbelgenootschap en we hebben speciaal voor jullie enkele boekjes gebracht. Die jullie zo dadelijk op jullie tafel gaan krijgen. Maar voordat ik jullie de boekjes uitgeef, je hebt 7 minuten. Wie kan me vertellen of iets vertellen van het kerstverhaal? Wanneer kerst is de dag waarop Jezus is geboren, is niet zomaar een dag. Daarop werd kindje Jezus geboren in een stal. Wauw, oké. Dat was het. Mooi zo. Applaus, applaus. Jezus is geboren in een stal, maar wie was Jezus zijn moeder? Maria. Oh, iedereen. Hey. Maria. En Jezus zijn vader? Jozef. Heeft iedereen dit voor zich? Mooi zo. Dan gaan we samen lezen. Of jullie gaan me leren lezen.
die zin hier. Die zinnen hier, de 3 zinnen. Goed? Ja, meneer. Oké. 1, 2, 3. Milo Vitaka, Matanita, Imanda, Jesosiko, Aboliba, Uhepimi. Amen. Wayang kumuyani talibi a Nazareti. No. Mawa mi musu u abiwan tata. Wij van de JAM Willebrand School en ook de overige dorpen die allemaal een boek hebben gekregen van het Surinaams Bijbelgenootschap, zijn jullie allemaal heel erg dankbaar dat jullie ook naar ons tot in het verre binnenland hebben uitgekeken en dat jullie ook voor ons hier een boek gebracht hebben die te maken heeft met het verhaal van kindje Jezus. Van hieruit wil ik jullie allemaal bedanken en ik ben heel blij met jullie komst. Hartelijk dank daarvoor en mogen de schepper van hemel en aarde jullie rijkelijk zegenen. Zo, dit was hem. We zijn geweest naar de verschillende scholen. De Sipaluwini. En we hebben daar de kinderen, de schoolkinderen, het verhaal van Christus in hun eigen taal gegeven. Het was een geweldige trip, vermoeiend, verschillende ervaringen, maar het was de moeite waard. Hartelijk dank voor de boeken die u gegeven heeft aan ons. En wij kijken uit naar onze volgende projecten. God zegen u en tot de volgende keer. Wang helpi makong na gronta